أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ik wil vandaag ook enkele expedities noemen. In de geschiedenis vinden we melding van een expeditie die bekend staat als de expeditie van Zaid bin Haritha. Deze expeditie vond plaats in Jamadul Akhira, 6 Hijri, in Hisma, gelegen in de buurt van de stam van Banu Juzam. Hisma was een stad die toebehoorde aan de Banu Juzam en was een reis van 8 nachten afgelegen van Medina. Gezien de vervoermiddelen in die tijd was dit een behoorlijk lange reis. Allama ibn Qayyim heeft verklaard in Zad al-Ma'ad dat deze expeditie vrijwel zeker plaatsvond na het verdrag van Hudaybiyah. Dat wil zeggen in het 7e jaar na de Hijra. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook naar verschillende geschiedenisboeken verwezen en hierover commentaar geleverd. Hij stelt, wat betreft de datum van deze expeditie, is er één dubbelzinnigheid die vermeld moet worden. Ibn Sa'ad en in zijn aanhang hebben andere geleerden van Sirat de datum van deze expeditie vastgelegd in Jamadul Akhir 6 Hijri. En ze hebben dit als authentiek verklaard. Allama ibn Qayyim heeft echter uitgewerkt in Zad al-Ma'ad dat deze expeditie plaatsvond in 7 Hijri, na het verdrag van Hudaybiyah. Misschien is de basis van Ibn Qayyim's bewering dat het verslag stelt dat de reden voor deze expeditie was dat Dihya Kalbi terugkeerde naar Medina na een ontmoeting met Kaisar en de Banu Juzam plunderden hem onderweg. Het is bevestigd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dihya naar Kaisar stuurde met een brief na het verdrag van Hudaybiyah. Dit is de reden waarom dit incident niet voor het verdrag van Hudaybiyah had kunnen plaatsvinden. Dit bewijs is op zichzelf volkomen duidelijk en helder. En in het licht hiervan is de overlevering van Ibn Sa'ad het verwerpen waard. Hij schrijft, maar volgens de mening van deze nederige is er één verklaring waar Allama ibn Qayyim geen acht op heeft geslagen. En die is, misschien reisde Dihya meer dan eens naar Syrië om Kaisar te ontmoeten. Met andere woorden, de eerste keer, namelijk voor het verdrag van Hudaybiyah, ging hij op eigen besluit met het doel handel te drijven en ontmoette ook Kaisar. De tweede keer na het verdrag van Hudaybiyah reisde hij daarheen met de brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde hem als ambassadeur op basis van het feit dat hij Kaisar al had ontmoet. Deze verklaring wordt ook ondersteund door het feit dat Ibn Ishaq heeft geschreven dat tijdens de eerste reis Dihya in het bezit was van handelsgoederen. Maar tijdens de reis na het verdrag van Hudaybiyah lijkt er geen duidelijke verband te zijn geweest met handelsgoederen. Het is ook mogelijk dat deze reis van Dihya enkel bedoeld was voor handel. En de verteller van Ibn Sa'ad verwarde de tweede reis met de eerste en combineerde de vermelding van de ontmoeting met Kaisar
en zijn geschenken met dit verhaal door gissingen. Allah weet het beste. Meer informatie over incidenten en gebeurtenissen met betrekking tot deze expeditie is als volgt. Ibn Ishaq heeft verklaard dat Rofa bin Zaid Juzami de brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar zijn volk bracht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hen een uitnodiging tot de islam gestuurd en zij accepteerden deze. Tegelijkertijd keerde Dihya bin Khalifa Kalbi terug van Caesar, de Romeinse keizer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hem naar de keizer van Rome gestuurd. Caesar geeft hem geschenken en deed hem een kleed om. Onderweg kwam hij Hunayd bin Aus en zijn zoon Aus bin Hunayd tegen. Volgens Ibn Sa'd ontmoette hij Hunayd bin Arid en zijn zoon Arid bin Hunayd, Sulay. Sulay is een tak van de stam Juzam. Ze vielen hem aan en stalen alles van Hazrat Dihya en lieten niets bij hem achter dan een oud kleed. Het nieuws hierover bereikte Banu Dhubayb, de stam van Rufa bin Zaid. Deze stam had de islam al aanvaard en de mensen van deze stam gingen op weg naar Hunayd en zijn zoon. Ze vochten tegen hen en haalden de bezittingen van Hazrat Dihya terug. Hazrat Dihya ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en bracht hem op de hoogte van wat er met hem was gebeurd. En vroeg toestemming aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om wraak te nemen op Hunayd en zijn zoon. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Zaid bin Haritha met 500 man en hij stuurde Hazrat Dihya ook terug met deze groep. Hazrat Zaid reisde 's nachts en verstopte zich overdag. Hij werd ook vergezeld door een gids van de stam van Banu Uzra. Aan de andere kant hadden zich ook enkele stammen van de Banu Juzam aangesloten. Dit omvatte de stam van Sara, die tot Ghadfan behoorde, de stam Wail. Sommigen behoorden tot de stam van Salaman en Sa'd bin Huzaim. Toen Rufa bin Zaid de brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan zijn volk bracht, waren ze in Harratul Rajla. Harratul Rajla is een donker kiezelgebied in Juzam en Rufa was in Qura Rabwa. Met betrekking tot Qura Rabwa wordt er vermeld dat het een gebied was in de buurt van de Banu Juzam-stam. Rufa was zich totaal niet bewust van dit incident. Bij zonsopgang bracht de gids van Banu Uzra snel Hazrat Zaid bin Haritha en zijn kameraden naar de verblijfplaats van Hunayd, zijn zoon en hun metgezellen. De metgezellen vielen hen aan en doodden hen. Er vloeide bloed en Hunayd en zijn zoon werden gedood. Hun vee, kamelen en vrouwen werden in beslag genomen. Er waren 1000 kamelen en 5000 geiten en 100 vrouwen en kinderen werden gevangen genomen. Er wordt melding gemaakt van het komen van de Banu Dhubayb-tak van de Juzam-stam naar Medina na deze aanval. Zaid had Medina nog niet bereikt toen het nieuws over zijn missie de mensen van de Banu Dhubayb-tak van de Juzam-stam bereikte. Zij kwamen daarom met hun leider Rufa bin Zaid naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: O boodschapper van Allah, wij hebben de islam aanvaard en de bescherming van de rest van ons volk is al schriftelijk overeengekomen. Er is gezorgd voor veiligheid, zelfs voor hen die de islam niet hebben aanvaard. Maar het leger dat u stuurde, heeft sommigen van hen aangevallen en gedood, anderen gevangen genomen en een deel van de oorlogsbuit meegenomen. Wij hebben de islam al geaccepteerd en de veiligheid is voor hen schriftelijk vastgelegd. Waarom is onze stam dan bij deze aanval betrokken geraakt? Waarom zijn we aangevallen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ja, dat is juist. Hij gaf geen enkele reden. Hij zei: je spreekt de waarheid. Maar Zaid was zich daar niet van bewust.
Hij betuigde vervolgens meerdere malen zijn spijt over het doden van mensen bij deze gelegenheid. Hierop zei een metgezel van Rofa, genaamd Abu Zaid: O boodschapper van Allah, we hebben geen enkele eis met betrekking tot degenen die zijn gedood. Dit kwam door een misverstand. Wat betreft degenen die overleefden en de buit die Zaid van onze stam nam, dat moet allemaal aan ons worden teruggegeven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ja, dat is absoluut juist. Wat de duizenden schapen, kamelen, bezittingen en 100 gevangenen enzovoort betreft, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Ali naar Zaid en gaf hun zijn zwaard als symbool en zei tegen Zaid dat hij de gevangenen en bezittingen van deze stam die meegenomen waren, moest vrijlaten. Zodra Zaid deze instructies ontving, liet hij onmiddellijk alle gevangenen vrij en gaf de buit terug. Er was een enorme hoeveelheid rijkdom. De beschuldiging wordt geuit dat de moslims aanvielen om de oorlogsbuit te veroveren, maar dit is zo'n voorbeeld waaruit we de hoge standaard zien die de islam wil vestigen. Tegenwoordig blijven moslims andere moslims uit vijandschap doden, afgezien van de goede behandeling die men zou moeten geven, alleen aan degenen bij wie men een eed heeft afgelegd. Dan wordt er melding gemaakt van een andere expeditie van Zaid bin Haritha. Deze expeditie vond plaats in Wadi al-Qura in Rajab 6 Hijri, ongeveer een maand na de expeditie van Hisma. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haritha naar Wadi al-Qura stuurde. Het is vastgelegd in relatie tot Wadi al-Qura dat het ongeveer 350 kilometer ten noorden van Medina ligt, richting Syrië. In een overlevering wordt vermeld dat de stammen van Mazhij en Quda zich daar verzamelden. Er wordt ook gezegd dat sommige moeder-stamleden zich daar verzamelden, maar het kwam niet tot een gevecht. Ibn Hisham heeft echter gezegd dat de metgezellen de Fazara-stam in Wadi al-Qura tegenkwamen. En verschillende metgezellen stierven de marteldood. Zaid raakte ook ernstig gewond, maar Allah de Almachtige redde hem. In het leven en karakter van het zegel der profeten heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven dat dit incident daadwerkelijk heeft plaatsgevonden. Dan wordt er melding gemaakt van de expeditie van Abdurrahman bin Auf. Deze expeditie vond plaats in Sha'ban 6 Hijri richting Dumatul Jandal. Dumatul Jandal is de dichtstbijzijnde nederzetting bij de grens met Syrië, ongeveer 450 kilometer ten noorden van Medina. Ibn Ishaq en Mohammed bin Umar hebben verklaard namens Hazrat Abdullah bin Umar bin Khattab dat de boodschapper sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdurrahman bin Auf riep en zei: maak je voorbereidingen, want ik stuur je vandaag of morgen op expeditie, als God het wil. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib beschrijft de details hiervan als volgt. Met betrekking tot de voorbereiding en het vertrek van deze expeditie heeft Ibn Ishaq de interessante overlevering van Abdullah bin Umar vermeld, dat op een keer, toen we in het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zaten en Hazrat Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali en Abdurrahman bin Auf ook aanwezig waren, en een jonge Ansari zich presenteerde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg: O boodschapper van Allah, wie is de meest superieure onder de gelovigen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: hij die het meest superieur is in zijn karakter. Het kenmerk van de beste gelovige is dat zijn moraal de hoogste is. Er zouden nog andere algemene discussies plaatsvinden, hoewel dit werd vermeld in verband met de expedities. Er zouden in deze tijd verschillende adviezen worden gegeven die voor ons van het grootste belang zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: hij die het meest superieur is in zijn karakter. Toen vroeg hij: O boodschapper van Allah, wie is dan de meest rechtvaardige? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: hij die veel aan de dood denkt en zich er van tevoren op voorbereidt.
Wat is de voorbereiding? Vrees hebben voor Allah de Almachtige, of iemand zijn rechten heeft vervuld en naar zijn geboden heeft gehandeld. Dit is de ware voorbereiding op de dood. Hierop werd Ansari metgezel stil en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keek naar ons en zei: O gij partij van de Muhajirin. Hij gaf toen advies. Hij zei: er zijn 5 kwaden waarvoor ik Allahs bescherming zoek, dat ze nooit wortel schieten in mijn umma, omdat elke natie waarin zij zich ontwikkelen, door hen wordt vernietigd. Ten eerste, onzedelijkheid en ontucht verspreiden zich in geen enkel land in de mate dat ze het in het openbaar beginnen te doen, en als gevolg daarvan dergelijke ziekten en epidemieën zich niet beginnen te manifesteren, zoals bij de mensen voor hen. Wij zien dat dit in de huidige wereld heel gewoon is geworden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zocht bescherming tegen dit, dus de moslims moeten hier speciale aandacht aan besteden. Ten tweede, het kwaad van oneerlijkheid in gewicht en maat heeft nog nooit wortel geschoten in enig land. En als gevolg daarvan werden de ellende van hongersnood, ontbering, tegenspoed en tyrannieke en onrechtvaardige heerschappij niet over hen gezonden. Hier moet ook veel aandacht aan worden besteed. Aangezien er veel oneerlijkheid onder de moslims is ontstaan, als ze dit toch eens zouden begrijpen. Ahmadis moeten hier vooral aandacht aan besteden. In de derde plaats heeft geen enkel land ooit luiheid en nalatigheid getoond in het geven van zakat en aalmoezen, en als gevolg daarvan niet geleden aan een tekort aan regen, in de mate dat als God niet voor de dieren en het vee in zijn schepping zou zorgen, zo'n land permanent van regen zou worden onthouden. Dit is ook een teken van de bestraffing van Allah de Almachtige, waartegen wij bescherming moeten zoeken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat we hier bescherming tegen moesten zoeken, want hij zoekt het ook. Ten vierde heeft geen enkel volk ooit het verbond tussen God en zijn boodschapper verbroken, en als gevolg daarvan er geen ander volk uit hun vijanden werd aangesteld om over hen te heersen, die hun rechten begon te misbruiken. Dit is ook de toestand van de moslims tegenwoordig. Het is duidelijk dat zij degenen zijn die hun eed breken. Mogen Allah de Almachtige genade hebben en hen in staat stellen om te begrijpen. In de vijfde plaats hebben de geleerden en leiders van welke natie dan ook nog nooit religieuze uitspraken gedaan in een poging om de sharia te vervormen voor hun eigen doeleinden, als gevolg waarvan er geen reeks van interne conflicten en geweld ontstond. Tegenwoordig is sectarisme onder moslims heel gewoon geworden, waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook bescherming tegen zocht. Dit zijn precies de dingen die we tegenwoordig bij de moslims zien. Mogen Allah de Almachtige genadig zijn. Deze gouden toespraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is een uitstekend inzicht in de oorzaken die ten grondslag liggen aan de opkomst en ondergang van naties. Bovendien, als de moslims het wensen, kan dit zelfs in de huidige tijd een uitstekende les zijn. Als de moslims hier nou eens aandacht zouden besteden. Met betrekking tot de omstandigheden en gebeurtenissen van de verschillende expedities vertelt Hazrat Abdullah bin Umar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdurrahman bin Auf beval om 's nachts richting Dumatul Jandal te vertrekken. Het leger kampeerde bij Jurf en bestond uit 700 man. Er staat geschreven dat Jurf een plaats was die 3 mijl ten noorden van Medina lag. Over deze expeditie zegt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: nu begon de invloedssfeer van de islam zich zeer snel uit te breiden en de verspreiding van de islam begon ook verre streken te bereiken. Maar tegelijkertijd nam ook de tegenstand in deze verre regio's toe. Degenen die geneigd waren tot de islam werden gedwongen om vervolging door hun stamgenoten te ondergaan en uit angst voor deze vervolging bleven veel zwakzinnige mensen afgeschrikt van hun uiting van de islam. Daarom, tot de motieven van oorlogsexpedities werd er een extra motief toegevoegd, dat er legers naar zulke stammen worden gestuurd, waarin verschillende mensen in hun harten geneigd waren tot de islam, maar afgeschrikt bleven van het accepteren van de islam uit angst voor vervolging. Met andere woorden, het doel achter het uitzenden van deze legers was de vestiging van godsdienstvrijheid, wat sterk werd benadrukt door de islam. Onder dit primaire doel stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leger onder het bevel van Abdurrahman bin Auf, die naar de verre regio Dumatul Jandal werd gestuurd in de maand Shaban 6 Hijri. Lezers zullen zich herinneren dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook naar deze plek reisde in 4 Hijri, voor het vestigen van vrede zelf.
Op deze manier had de genoemde regio al 2 jaar eerder de invloedssfeer van de islam binnengetreden en de bewoners van deze plaats waren niet ontwetend van de islamitische leringen. Het is eerder denkbaar dat een groep van hen geneigd was tot de islam, maar niet de moed had vanwege de tegenstand van hun stamgenoten en stamleden. In het 6e jaar van de hijra stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een groot leger, bestaande uit eminente metgezellen, richting Dumat al-Jandal, onder het bevel van Hazrat Abdurrahman bin Auf. Hierna sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn nauwe metgezel Abdurrahman bin Auf toe en zei: Ibn Auf, wees voorbereid, want ik wil u op een Syria, een expeditie sturen als bevelhebber. Daarom, de volgende dag kwam Abdurrahman bin Auf naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bond de tulband van Abdurrahman bin Auf op zijn hoofd door zijn eigen handen en beval Bilal om hem een vlag toe te vertrouwen. Toen stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leger van metgezellen aan onder het bevel van Hazrat Abdurrahman bin Auf en zei tegen hem: O Ibn Auf, neem deze vlag en ga allemaal op weg voor de jihad op de weg van Allah en vecht met de ongelovigen. Maar luister, handel niet oneerlijk. Breek geen eden. Vermink de doden van de vijand niet en dood geen kinderen. Dit is het gebod van God en de sunnah, de praktijk van zijn profeet. In deze overlevering is het misschien de verteller die ten onrechte de vermelding van vrouwen heeft weggelaten. Anders wordt op een andere plaats uiteengezet dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leger stuurde, hij ook zou benadrukken dat vrouwen en ouderen niet gedood mogen worden en zulke mensen wier leven gewijd was aan de dienst van de religie. Hierna gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht aan Hazrat Abdurrahman bin Auf om naar Dumat al-Jandal te vertrekken en te proberen de kwestie vreedzaam op te lossen. Want als het volk zijn handen afhoudt van oorlog en confrontatie, dan zou dat het beste scenario zijn. Bovendien gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instructies aan Abdurrahman bin Auf dat het in dit geval passend zou zijn voor hem om te trouwen met de dochter van de leider van het volk, als ze dit voorstel accepteren. Hierna nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam afscheid van deze Syria en Abdurrahman bin Auf vertrok met 700 metgezellen naar Dumat al-Jandal, dat ten noorden van Arabië ligt en ten noordoosten van Tabuk, vlak bij de grens met Syrië. Toen dit islamitische leger Douma bereikte, leek het er aanvankelijk op dat de mensen van Douma klaar waren voor oorlog en bedreigden de moslims met het zwaard. Maar geleidelijk aan, na de bemiddeling van Abdurrahman bin Auf, onthielden zij zich van dit voornemen. Na een paar dagen vanwege de prediking van Abdurrahman bin Auf, aanvaardde hun leider Asbagh bin Umar Kalbi, die een christen was, de islam, met een zuiver hart. Bovendien werden er met hem veel mensen uit zijn stam, die misschien al in hun hart tot de islam geneigd waren, moslim, en die mensen die binnen hun geloof wilden blijven, aanvaarden ook onderdanigheid aan de islamitische regering, met volledige tevredenheid van het hart. Ze hebben niemand gedwongen om de islam te accepteren. Veel mensen accepteerden het niet, maar ze zwoeren trouw aan de regering. Op deze manier kwam deze expeditie tot een einde, met groot succes en uitmuntendheid. Volgens de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trouwde Abdurrahman bin Auf met Tamadur, de dochter van de leider van Dumat al-Jandal, en keerde terug naar Medina. Bovendien, door de genade van God en de zegeningen van het gebed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, werd er een zoon geboren bij Abdurrahman bin Auf uit Tamadur. Hij bleek een van de voornaamste toegewijden van de islam te zijn en bereikte zo'n rang in kennis en wijsheid dat hij beschouwd zou worden als de meest beroemde geleerde van zijn tijd. Zijn naam was Abu Salama Zuhri. Ibn Sa'd schrijft over Abu Salama Zuhri: dus Abu Salama is een betrouwbare jurist en iemand die overvloedig ahadith overbrengt. Toen Sa'id bin As ibn Umayyah voor het eerst tot gouverneur werd benoemd door Muawiyah bin Abi Sufyan, maakte hij Abu Salama tot de officiële rechter van Medina.
Abu Salama was 72 jaar oud en overleed in 94 Hijri. Hierna is de expeditie van Hazrat Ali ibn Talib naar Fadak te vinden in de verslagen. Deze expeditie vond plaats in Shaban 6 Hijri. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Ali met een groep van 100 man naar Fadak, gericht op de stam van Banu Saad bin Bakr. Er wordt vermeld dat Fadak een nederzetting was nabij Khaybar, gelegen op een 6-daagse reis van Medina. In 7 Hijri, tijdens de veldtocht van Khaybar, tijdens de expeditie van Khaybar, werd deze regio zonder oorlogsvoering veroverd. Tegenwoordig is het een belangrijke stad met veel dadelpalmen en landbouwactiviteiten. En het wordt nu Al-Haid genoemd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving de informatie dat de vijanden een legermacht hadden verzameld en van plan waren de Joden van Khaybar te helpen. Hazrat Ali reisde 's nachts en verborg zich overdag. De details hiervan worden als volgt vastgelegd in het leven en karakter van het zegel der profeten. De ramp die het Joodse volk in Medina overkwam vanwege hun verraad en het stichten van onheil was als een brandende doorn in het hart van de Joden in Arabië. Bovendien, na de slag bij Banu Qurayza, die de Joden van Medina te gronde richtte, werd het dorp Khaybar, dat het grootste centrum was voor de Joden in het gebied van Hijaz, een hoofdkwartier voor geheime samenzweringen tegen de islam. Bovendien waren de Joden van deze plaats, die zich gewoonlijk zeer wraakzuchtig, jaloers en wreed hadden getoond, toegewijd aan hun inspanningen van het uitroeien van de islam en het vernietigen van de moslims. In Shaban 6 Hijri ontving de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam intelligentie dat er geheime gesprekken gaande waren tussen de stam Banu Saad bin Bakr en de Joden van Khaybar, en dat de Banu Saad hun troepen verzamelden met de hulp van de mensen van Khaybar. Toen hij dit nieuws ontving, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leger van metgezellen onder het bevel van Hazrat Ali radiyallahu anhu, die zich overdag schuilhield en 's nachts reisde en Fadak bereikte, dicht bij de plek waar deze mensen zich verzamelden. De moslims vonden een Bedouin die een spion was van de Banu Saad. Hazrat Ali heeft hem gevangen gezet en vroeg hem naar de situatie van de Banu Saad en de mensen van Khaybar. In eerste instantie gaf hij uiting aan een totaal gebrek aan kennis en van het hebben van geen enkele relatie, maar uiteindelijk vertelde hij alles, nadat hij een belofte van vergeving had gekregen. Toen maakten de moslims hem tot hun gids en verplaatsten naar de plaats waar de Banu Saad zich verzamelden, waarna ze een plotselinge aanval lanceerden. Door deze plotselinge aanval waren de Banu Saad in verwarring en vluchtten van het slagveld. Hazrat Ali nam de rijkdom van de buit en keerde terug naar Medina, en op deze manier werd deze dreiging tijdelijk uitgesteld. Vervolgens wordt de expeditie van Hazrat Abu Bakr naar Banu Fazara vermeld. Deze expeditie vond ook plaats in 6 Hijri. De Banu Fazara-stam woonde in Wadi al-Qura, gelegen in Najd, ongeveer 350 kilometer ten noorden van Medina, richting Syrië. Het is geschreven in Tabqat al-Kubra en Sirat ibn Hisham dat deze expeditie aanvankelijk werd geleid door Hazrat Zaid bin Haritha. Sahih Muslim en Sunan Abi Dawud verduidelijken echter dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr aanstelde als commandant van deze expeditie. Volgens een overlevering in Sahih Muslim, Ayaz bin Salma citeert zijn vader, Hazrat Salma bin Aqwa, die zei: wij vochten tegen de stam van Fazara en Hazrat Abu Bakr was onze leider. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hem aangesteld om ons te leiden. Toen we nog maar een uur van de bron verwijderd waren, die als hun waterbron diende, gaf Hazrat Abu Bakr ons het bevel om in de buurt te kamperen tijdens het laatste deel van de nacht. Hij gaf ons de opdracht om een uur van de waterput te kamperen. Toen we bij de waterbron aankwamen, lanceerde Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu een aanval van alle kanten, doodde de tegenstanders en nam gevangenen. Ik zag een groep mensen, waaronder vrouwen en kinderen, rennend naar de bergen, en ik vreesde dat ze zouden ontsnappen. Dit wordt verklaard door de metgezel die daar aanwezig was. Hij zei:
Ik was bang dat ze zouden vluchten en verdwijnen nadat ze de bergen beklommen hadden. Hazrat Salma vervolgde: ik heb pijlen afgevuurd om hun pad naar de bergen te blokkeren. Ik heb ze bang gemaakt zodat ze achterbleven. En toen heb ik hun terugkeer begeleid. Onder de gevangenen bevond zich een vrouw uit Banu Fazara die een oud leren kledingstuk draagde, samen met haar jonge dochter, die heel mooi was. Ik bracht ze naar Hazrat Abu Bakr, die mij later de dochter schonk. Toen we terugkeerden naar Medina, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het meisje mee, die Hazrat Abu Bakr hem had geschonken, en stuurde haar naar de Mekkanen, om te onderhandelen over de vrijlating van verschillende moslimgevangenen, die gevangen zaten in Mekka. Deze overlevering staat in Sahih Muslim. Tijdens deze expeditie was de strijdslogan van de moslims Amit Amit. Hazrat Salama ibn Aqwa verklaart dat hij die dag persoonlijk 7 mannen had gedood. In een andere overlevering sprak hij over het doden van 9 mensen. De rest van de verslagen zullen, als God het wil, in de toekomst vermeld worden. Op dit moment wil ik enkele overleden leden noemen. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Tayyib Ali Sahib Bengali, die een derwesh van Qadian was. Hij overleed op 11 december op 98-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij werd geboren in Bangladesh. Hij vervulde formeel het Bayat-formulier in 1942 in Dhaka en trad toe tot Ahmadiyyat. Hij bezocht voor het eerst de Jalsa Salana van Qadian in 1945 en had de eer om Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu te ontmoeten. Hij ontwikkelde zoveel liefde voor Qadian in zijn hart dat hij niet naar zijn vaderland terugkeerde. Hij bleef in Qadian en studeerde 2 jaar lang in de speciale klas voor plattelandsmissionarissen. In deze tijd, in 1947, vond de verdeling plaats en hij verzocht om in Qadian te mogen blijven, wat werd goedgekeurd. Tijdens zijn tijd als derwesh had hij de mogelijkheid om op verschillende plaatsen beveiligingstaken uit te voeren. Hij kreeg de kans om in Sadr Anjuman Ahmadiyya te dienen in verschillende hoedanigheden. In 1955-56 was de financiële situatie van de Jamaat fragiel en Sadr Anjuman Ahmadiyya Qadian kondigde aan dat elke derwesh die werk zou kunnen aannemen om een inkomen voor zichzelf te genereren, moest zoeken naar een bron van inkomsten, omdat de Jamaat geen toelage zou kunnen geven of om in hun financiële behoeften te kunnen voorzien. In het licht van deze richtlijn opende hij een theewinkel op de markt in Darul Masih. Hij bood vaak gratis thee aan zijn gasten en de armen aan. Hij was getrouwd met een vrouw uit Kerala, Amina Sahiba. Zij had al een dochter die hij opvoedde. Een tijdje geleden kreeg hij een ernstige kniekwaal, waardoor hij moeilijk kon lopen. De artsen stelden voor dat hij een operatie zou ondergaan. Hij accepteerde dit echter niet en bad in plaats daarvan vurig en overvloedig. Hij zei dat hij op een nacht de beloofde Messias al-Islam in een droom zag, die hem wat kruiden uit de Bahishti Maqbara te eten gaf. Daarna zei hij dat zijn knieklachten langzaam verdwenen en zoals hij had gewenst, begon hij regelmatig naar Masjid Aqsa en Masjid Mubarak te gaan om te bidden. Hij had een diepe liefdesband met Khilafat. Hij had een grote interesse in sport en zo hadden de jongeren een bijzondere band met hem. Hij zou hen steunen op het sportveld en op deze manier zou hij ook bijdragen aan de morele opvoeding van de jeugd. In overeenstemming met de richtlijnen van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu bleven ten tijde van de verdeling 313 derweshen in Qadian. Hij was de laatste derwesh die overleed. Nu zijn er geen derwesh meer in Qadian. En deze Jalsa Qadian die vandaag is begonnen, is de eerste die gehouden wordt zonder dat er derweshen aanwezig zijn. Nu is het de plicht van de nieuwe generatie die in Qadian woont om de tradities van de offers
die door hun ouderen zijn gebracht in stand te houden, terwijl ze met loyaliteit en waardigheid in Qadian leven. Mogen Allah de Almachtige hen daartoe in staat stellen. De volgende vermelding is van Mirza Muhammad Deen Naaz Sahib, Sadr Anjuman Ahmadiyya Rabwa, Pakistan. Hij was de zoon van Mirza Ahmad Sahib. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Door de genade van Allah de Almachtige maakte hij deel uit van de wasiyat-regeling. Ahmadiyyat werd in zijn familie gevestigd via zijn vader, die in 1942 Ahmadi werd, door de prediking van een Ahmadi-boekhouder, Hashmatullah Sahib. Muhammad Deen Sahib was getrouwd met Sayyida Nusrat Jahan Sahiba, dochter van Sayyid Abdul Hadi Sahib. Ze kregen één zoon die op jonge leeftijd overleed. Hij voedde toen een van zijn neefjes en een van zijn nichtjes op en hield ze als zijn kinderen. Zijn neefje is ook ziek. Bid dat Allah de Almachtige hem geneest. In 1965 schreef hij zich in bij Jamia Ahmadiyya. Hij behaalde zijn bachelordiploma en werkte daarna ook elders, waarna hij zich inschreef bij Jamia. In 1971 studeerde hij af aan Jamia, waarna zijn eerste aanstelling in het veld in Pakistan was, waarna hij werd benoemd tot leraar in Jamia, waar hij Arabische grammatica doseerde. Hij doseerde ook literatuur, rechtspraak, geschiedenis en mystiek. Hij was ook adjunct directeur van Jamia. Hij diende 37 jaar in Jamia. Vervolgens werd hij benoemd tot additioneel Nazir Islahi Irshad, Talimul Quran en Waqf Arzi. Toen in 2018 benoemde ik hem tot Sadr Anjuman Ahmadiyya, in welke hoedanigheid hij tot zijn laatste adem diende. Hij vervulde ook verschillende functies in het centrum van Khuddam al-Ahmadiyya en Ansarullah. Hij was ook de voorzitter van Safedom in Ansarullah. Hij was ook de redacteur van het maandelijkse tijdschrift Khalid en het maandelijkse Ansarullah tijdschrift. In 1994, gedurende iets meer dan een maand en een kwart, had hij de eer een gevangene te zijn op de weg van God. Hij was lid van de Qaza-raad in Darul Qaza. Hij was lid van de Majlis Ifta en van het Tadfeen Fiqh Committee. Hij was de secretaris van Bayutul Hamd en tevens de voorzitter van de Arabische Raad. Hij sprak uitstekend Arabisch. Zijn vrouw zegt dat ze kan getuigen dat de essentie van zijn hele leven liefde voor iedereen, haat voor niemand was. Een van zijn neven zegt dat Mirza Naaz Sahib hem vertelde dat toen hij 10 of 12 jaar oud was, hij begon met het verrichten van tahajjud, vrijwillige gebeden voor zonsopgang. En tot nu toe heeft hij, afgezien van zijn ziekte, altijd tahajjud gebeden. Op dezelfde manier, vanaf de leeftijd van 10 of 11 jaar, wat hij gezamenlijk in de moskee, behalve als de dokters hem vertelden het niet te doen of als hij ziek was. Een andere familielid vertelde zelfs dat hij een keer bij hem had overnacht. Het was in de winter, dus de nachten waren lang, en hij zag hem 's nachts opstaan en 4 uur lang onafgebroken tahajjud aanbieden. En hij zou zeggen dat men gedurende de winternachten uitgebreid tahajjud moest verrichten. Hij zegt dat Mirza Sahib zijn oom van moederskant was en dat hij hem vertelde dat hij begon met het aanbieden van 2 eenheden van vrijwillig gebed dagelijks, ten tijde van de derde kalif rahimahullah ta'ala, en hij is dit sindsdien blijven doen. Hij kwam hier vroeger voor de jalsa en hij gaf blijk van grote oprechtheid en loyaliteit wanneer hij mij hier ontmoette. Ik zag altijd dat zijn ogen vol liefde en genegenheid stonden, en ik wist dat hij een uitstekende standaard van gehoorzaamheid had. Als iemand hem ooit uitnodigde terwijl hij hier was, zou hij de voorwaarde stellen dat hij de gebeden in congregatie moest verrichten, achter de kalif van de tijd. Als hij voor die tijd teruggebracht kon worden, dan ging hij met hen mee, anders niet. Zijn broer Mushtaq Beg Sahib woont hier en zegt: mijn broer wijdde zijn leven aan de dienst van Islam Ahmadiyyat op de wens van onze vader. En hij vervulde deze plicht tot aan zijn laatste adem. Hij voltooide zijn bachelorstudie, omdat hij zijn leven wilde wijden na het behalen van een hogere opleiding.
Na het afstuderen aan Jamia bood een universiteit in Egypte hem een hoge positie aan en gaf aan dat hij goed betaald zou worden. Hij weigerde echter het aanbod en zei dat hij zijn leven had gewijd aan Allah. Dit was in een tijd dat de toelage van een missionaris 40 roepies bedroeg en het moeilijk zou zijn om rond te komen. Mubashir Ayaz Sahib, de directeur van Jamia Ahmadiyya Rabwa, schrijft over een incident dat het verantwoordelijkheidsgevoel illustreert waarmee hij zijn taken vervulde. Hij zegt: ik herinner me dat we in het 2e of 3e jaar zaten en Naas Sahib leerde ons Arabisch. Op dat moment was een van zijn zussen ziek, mogelijk met bloedkanker, en de artsen hadden de hoop opgegeven. Ze verbleef bij hem in het Jamia-complex. Op een dag had ze een bloedtransfusie nodig en nadat het infuus was aangebracht, kwam hij onze klas lesgeven. Ondanks haar ernstige toestand destijds miste hij de les niet. Hij gaf les aan de klas toen een familielid buiten het klaslokaal kwam en hem riep. Naas Sahib ging luisteren naar wat de familielid te zeggen had en keerde daarna terug om ons verder te onderwijzen. Ik herinner me dat er tijdens de les een bepaald Arabisch gedicht was met enkele treurige verzen. Toen Naas Sahib deze verzen las, werd zijn stem gebroken en vulden de tranen zijn ogen. Op dat moment waren we erg verrast, want Naas Sahib was een zeer moedige man. Waarom werd hij dan zo emotioneel? Niettemin heeft hij de gehele periode met grote waardigheid begeleid. En nadat de les afgelopen was, ging hij snel weg en ging rechtstreeks naar huis. Later kwamen we erachter dat de familielid die buiten het klaslokaal met hem was komen praten, hem kwam informeren over de kritieke toestand van zijn zus. Ondanks dit nieuws gaf Naas Sahib prioriteit aan zijn plicht en maakte de les af voordat hij naar huis ging. Misschien is zijn zus kort daarna overleden. Hij was een man met grote kwaliteiten en deed recht aan zijn belofte om zijn leven te wijden. Hij deed recht aan zijn waqf. Hij had immense liefde en loyaliteit voor de instelling van Khilafat. Mogen Allah de Almachtige hem genadig zijn, hem vergiffenis schenken en hem in rang verheffen. De volgende vermelding is van de gerespecteerde Akmurat Ghakif Sahib, de nationale voorzitter van de Ahmadiyya Jamaat in Turkmenistan, die onlangs is overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij kwam in contact met de Jamaat via Dr. Abdul Alim Sahib en Rawil Bukhariev Sahib. Het was dankzij hun gezamenlijke inspanningen dat hij de bayat deed. Door hun tabligh-inspanningen had hij Ahmadiyyat in zijn hart aanvaard, maar had de bayat nog niet formeel gedaan. In 2010 nam hij voor het eerst deel aan de Jalsa Salana en ontmoette hij mij ook. Daarna nam hij deel aan de internationale bayat-ceremonie en was verheugd dat hij de bayat verrichtte aan de handen van de kalif van de tijd. De persoon die dit verslag vertelt dat toen de woorden van bayat werden gereciteerd, de uitdrukking op het gezicht van Akmurat Ghakif Sahib veranderde vanwege zijn oprechtheid, loyaliteit en sterke geloof. Zijn gezicht veranderde op zo'n manier dat hij nauwelijks kon geloven dat dit dezelfde persoon was die nog maar kort daarvoor zo vrolijk met hen had gesproken. Een paar jaar geleden begon hij met het vertalen van de heilige Koran in de Turkmeense taal en voltooide het vorig jaar. Nadat hij het jaar ervoor de Jalsa Salana in het Verenigd Koninkrijk had bijgewoond, vroeg hij mij om toestemming om langer te blijven. En nadat hij van mij toestemming had gekregen, bleef hij hier. Tijdens zijn verblijf besteedde hij veel aandacht aan het op tijd verrichten van gebeden. Bovendien, met de hulp van het Centrale Russische Bureau, werkte hij ook aan de uitgave van de vertaling van de Koran. Akmurat Sahib was niet alleen de eerste Ahmadi uit Turkmenistan, maar hij had ook de eer om als de nationale voorzitter te dienen.
In een van zijn interviews zei hij: ik werd als moslim geboren, maar ik was alleen moslim van naam. Het was het tijdperk van de Sovjet-Unie en ik was ook een voorstander van het communisme. Toch waren er bepaalde islamitische waarden in ons bewaard gebleven. Ik heb wiskunde gestudeerd, maar in wezen was ik altijd op zoek naar God. Welke God? Allah of een andere? Dat is een andere vraag, maar ik was op zoek naar God. Hij gaf ook aan dat hij een aantal verzen uit de Koran in het Arabisch kende. Na het overlijden van zijn vader had hij een droom waarin een eerbiedwaardige figuur verscheen, gekleed in extreem witte kleding, zo wit dat hij het niet kon beschrijven. De eerbiedwaardige persoon maakte met één hand een gebaar en nodigde hem uit dichterbij te komen, zonder een woord te zeggen. Hij nodigde hem simpelweg uit om naar hem toe te komen. Hij vertelde dat dit in 2001 gebeurde. Daarna, door de prediking van Rawil Sahib en Dr. Aleem Sahib, leerde hij over de komst van de beloofde Messias salam, en er werd een foto van hem getoond. Toen hij de foto zag, realiseerde hij zich dat dit in feite dezelfde persoon was uit zijn droom, die hem uitnodigde om bij hem te komen, en dit was wat hem ertoe bracht om Ahmadiyya te accepteren. En zoals ik al eerder zei, deed hij in 2010 formeel de bai'at. Hij zei: de emoties die in mij opkomen zijn onbeschrijfelijk. Het licht dat Ahmadiyya mij heeft gebracht is iets wat mijn hart veel dieper voelt dan de woorden die ik nu kan uitdrukken. Hij was een persoon met grote oprechtheid en loyaliteit en hij zou zeggen dat hij elke preek en toespraak diep in zijn hart en ziel opnam. Hij zei dat hij er zo aandachtig naar zou luisteren dat hij ze uit zijn hoofd kon leren. En hij zei: ik geloof dat het voorbestaan van de wereld en het bieden van gelijke rechten in de wereld verbonden zijn met de Ahmadiyya Jamaat. Zijn besluit om vorig jaar in het Verenigd Koninkrijk te blijven voor de Jalsa was niet eenvoudig. Hij vertelde dat er een bruiloft was in zijn huis in Turkmenistan, met alle familieleden aanwezig. En als hoofd van de familie vond hij dat hij daar moest zijn. Hij beschouwde het werk van het vertalen van de Koran in het Turkmeens echter als een belangrijke taak op dat moment. Zijn hoogste prioriteit was het dienen van de heilige Koran. Mogen Allah de Almachtige hem genadig zijn, hem vergiffenis schenken en hem in rang verheffen. Mogen Allah de Almachtige ook zijn kinderen het vermogen schenken om Ahmadiyya te accepteren en ernaar te handelen, als ze dat nog niet hebben gedaan. Na het gebed zal ik een begrafenisgebed in afwezigheid verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.